Voor deze doensvoorstelling won Johan Greben te jaren met Uri Ivry een soort van Russische ballet-Oscar. Johan is oorspronkelijk uit Ljouwert en ze zitten in deze kaarroute. Ik word dadelijk verwacht in het kerkje van Haskedieken voor een soort privéconcertje. Laat ik je dan even vertellen wat er nog meer in de kaarroute zit. Jan Kooistra zet zijn talent in voor God. Het alroende hier werken hij aan zo'n grote schilderijen over de schepping. Rimmer Woudstra, alias Mr. Midje, won de kunstbende in de categorie muziek. Maar zijn act stier hij op het Bevrijdingsfestival. En het choreografenduo Ivry en Greben dus. 24 mei is er een stik van dit gelauwerde duo te zien in Greens. Johan Greben en Uri Ivry hebben een hartstikke drukke agenda. Ze vliegen van hop naar her over de wereld met hun doensvoorstellingen. Na weekend bijvoorbeeld binnen ze in Korea, want dan wordt het stik Object, daar doen ze in een festival. 24 mei is het stik te zien in Greens. En aanroende weekend weer de man in Amsterdam nog even dwaande om nog even goede puntjes op de i te zetten. Hij denkt heel erg uit beelden. Hij kan soms een hele voorstelling zien en dan vertelt hij dat en denk oh ja, nou, leuk. En ik moet dingen begrijpen of ik moet weten waar het over gaat en dan denk ik, dat verbindt beelden. Voor Dansgroep Amsterdam maken Uri Ivry en Johan Greben een solo van 10 minuten voor de Russische Natasha Rodina. Ja. Zowel Uri als Johan hebben een carrière als doenser efter de reg. Johan groeide op in Ljouwert en vond zijn passie voor de doens pas op een valreep. Ik zal nooit vergeten, ik was op school. Ik deed niks aan dans, maar iemand had ooit bedacht dat ik balletdanser was. Nou, dat heeft me echt gewoon 4 maanden achtervolgd. Mensen me uitlachen en gillen, echt. Ja, dus dat had ze wel aardig, denk ik, in de gaten gehad, 10 jaar daarvoor. En ja, ik ging naar de HAVO en opeens moet je nadenken, wat ga ik dan doen? Nou ja, en ik wilde eigenlijk wel naar de toneelschool. Dus toen ben ik een keer naar Amsterdam geweest om informatie te verzamelen. Wat er allemaal aan de orde komt op zo'n school. Onder andere bewegingslessen. Dus toen dacht ik, nou, zolang ik hier nog in Leeuwarden zit en woon, kan ik bewegingslessen gaan volgen. Dus ik heb danslessen gedaan met een aantal leerlingen van school. En dan kom je in zo'n amateurwereld waar mensen heel veel van dans afweten. En toen hoorde ik namen als Hans van Maan en Toefa Schaik, die op hun 17e, 18 waren begonnen. Nou, het was alsof het op zijn plek viel. But when the music is here and all this stuff, for me, you don't have to be so. I think it could be very effective also that you kind of accept that you're in this situation. Een maand later ben ik naar Amsterdam gegaan om auditie te doen om 2 academies. En ik ben bij beide academies aangenomen. Uri komt uit Israël en in 2003 moette hij Johan. Het klikte zowel op het merk van de leefde als van de doens. En zo ontwikkelen ze haar carrière als choreografenduo. En we denken werkelijk overal zo anders over. En dat is wordt een soort opdracht om gezamenlijk vanuit onze eigen visie, mening, ervaring, achtergrond, cultuur naar dingen te kijken. En en dat wordt een gezamenlijk ding. They're completely opposite, but that's the main. It's a very nice thing about it. Actually, it's like then me, I have to be in between, you know. Then I'm trying to satisfy that, and then it's like, yeah, I'm the one who is kind of balancing them. En sinds kort hebben we een zin, en die klinkt het best in het Engels, maar we agree to disagree. Dat is echt de formule.
It's very cute actually when they start to argue. It's also as a dancer you have to be able to feel the choreographers, Object, een object. We hebben een vrouw gebruikt als object om, zoals dat in reclame in alles gebeurt. En we zijn heel erg die studio gegaan. We hebben dingen voor je bedacht, je hebt ze te doen, je hebt je mond te houden. Dat was in het begin echt voor haar ook heel erg ingewikkeld. En ik maakte af en toe de grap, en je vader zit zelfs op de achterste rij. Want het is allemaal beweging, we zijn allemaal op de vagina. Het is allemaal open, open, open. Gewoon bijna heel plat. Seks. So that's why it's very hard. It's like to go back to everything what you have been trying to develop as a human being, just to cut it and become just whatever, just a small nothing, For me, it's also start, also like how artists kind of use the body of a woman, in the past, like Jeff Koons, like that he used, like a woman, and as a table, or like even like before, like just like how painters use the body of woman, that she was in a way object. I can relate to what is object, because I come from the East, I come from communism, so I can relate to this silence, I can relate to this struggle and fighting for survival. En dat thema brengt dus bij de voorstelling in Jekaterinburg. Dert Ivry en Greben verlienen hier de belangrijkste Russische theaterprijs mee wonnen. Uri and Johan, you're the best choreographers in Russia this year. Ja. En toen bleek het toch wel erg belangrijk te zijn. Dat waren er ook wel geëmotioneerd over. Zo van, ja. Het is toch ook een herkenning. Object van Ivky en Greben voor Dansgroep Amsterdam is te zien op 25 mei in de Oosterpoort in Grace. Ferdinand Binnendijk studeert mandoline aan het Conservatorium van Zwolle. In april won hij het Nationaal Prinses Christine Concours. En daar komt sneu jouwt hij, te jaren met orenmuzikanten, een concert in het kerkje van Haskedieken. Jere exposeert op dit stuit ook Geurt van Dijk, oud-docent van Minerva, zijn grafisch werk. Ik zag op jouw website heel veel Engelstalige reacties. Waar komen die allemaal vandaan? Op de YouTube-film. Ja? Ja, die komen van de hele wereld, denk ik. Tenminste, Amerika, Australië. Ja? Ja, alle mandolinisten vinden dit natuurlijk gewoon leuk nieuws. Dat ik dat concours win en alles, ja. Alle publiciteit eromheen, dus het is alleen maar goed voor het instrument. Daarom reageren ze ook zo leuk erop. Ja, Ja, je hebt enorme support. En weinig concurrentie dus. ja dat ook. Nee, niet veel in Nederland. Nee. Hoeveel goede mandolinespelers zijn er in Nederland? Nou, zijn op een hand te tellen. Dit prachtige tjerkje is van Dij. Ja, ik mag het gebruiken. Ik heb het in bruikleen. En dat is natuurlijk heel bijzonder. Het is een zoninspirerende plek waar ik werk. Het gaat kriebelen aan alle kanten. Je wilt er exposities houden. Je geeft er kleine lezingen.
Ja, van alles. Maar het is ik die eigen atelier, want Ja. dit is werk van die. Ja. Die mol en Jirre, dit... Ja, dat steenkool, dat heeft met de tijd te maken, met de wereld onder mijn voeten. Ja, dit is antraciet, het is eigenlijk een half edelsteen. Maar ja, dat heeft zoveel miljoenen jaren in de grond gelegen. Het is eigenlijk de ziel van de aarde, vind ik wel eens. Hè? Al die bodemschatten. Die mol. Die mol is ontstaan, ik had een expositie in Haarlem en het was verblindende schaduw. Ja, en als je met de wereld onder je voeten bezig bent, ja, dan komen de mollen eigenlijk ook daar weg. Dus het was eigenlijk heel gauw besloten om de mol, die zijn eigen schaduw in het licht niet ziet, om dat zo te verbeelden. Prachtig. En dan nou een verhaal over tawijding. Schilder Jan Kooistra die stoppen verliezen in februari met het maken van zijn figuratieve werk. Hij zette hem om het abstract op het doek zetten van het scheppingsverhaal. Daar komt sneur worden in de grote kerken van Dokkum zien zo'n grote schilderijen onthuld. Sjoerd Imema die ging op ziek naar het verhaal achter dit cadeau voor God. En hij mocht al even een glimpje opvangen van de schilderijen. Mooi, goedenavond. Zullen wij beginnen? Fijn dat jullie er zijn. Goed dat we even een keer met elkaar kunnen repeteren. We hebben maar 1 keer. Dus we gaan zien dat we vanavond alles in elkaar zetten. Hè? Nou, laten we eens proberen. Kijken hoe het gaat. Jan? Ik heb dus betocht dat ik over die scheppingsschilderij wil. En denk van ja, dat is een overvloed aan informatie. Dus ik kies iets van nou, als ik erom begin ik nogal aan wat. Dus ik stel het eigenlijk wat uit op een gegeven moment. Tot ik dacht, en ik weet het moment, 27 februari 2010, nou begin ik. Ik denk ik ga een mooi talent krijgen en ik denk eigenlijk wil ik graag God iets van mijn talent weer omgaan. Maar ja, dan denk je van, God is zeg maar oppermacht, die had alles maken. Wij kisten in blied met mensen die alles al had. En dan is er zo'n heel mooi lied ergens, dit zongt van, ik geef mijn uren en mijn tijd. Oh, ik denk, ik jou dus mijn uren en mijn tijd aan God, dat is mooi. Maar, dat ken ik het beste doen door middel van mijn verf en penseel. Dat is het talent wat ik kreeg, had jou ook met dat talent, wil ik iets weer omgaan. We hebben er bewust voor gekozen om de schilderijen echt op een moment om God aan te bieden. Daarom maken ik van één schilderij wat meer schilderen, maar van de oren alleen maar details. Waarom is dat? Ja, ik vind eigenlijk is dat het is natuurlijk een cadeau voor God. En ik kijk zoiets van ja, een cadeau met aanbieden op een bepaalde manier. En als het van tevoren alles heel is, dan is het verrassingselement wat voort. Als ik van tevoren heel veel schildert, dan has kans dat je oh ja, mooi. Maar ik wil haar dat het in werkelijkheid zo. Dat is voor de meesten, want God ziet alles. Ja, daarom. Ja, dat is ook weer mooi. Dan zegt God, laat onze mens een roodbloedige maken, naar ons beeld en als onze gelijkenis. God schept de mens naar zijn beeld, naar het beeld van God heeft hij hem geschapen, mannelijk en vrouwelijk. En dan zegent God hen. Dat hele schilderij is echt gereerd. En in de Naardense vertaling staat, God schiep de mens een roodbloedige. En grappig is dat God dan spreekt over de aarde, de bloedrode aarde. Ik denk, hé, wat wonderlijk. Dat komt in geen enkele andere vertaling te zien. Maar ik vond het een te mooi gegeven om lezen te lezen. En het gekke was dat ik zonder die informatie van tevoren wist
dat het schilderij over de 6e dag reed worden moest. Wat vind je ervan dat jouw initiaal de ader opzetten mocht? Ja, dat vind ik eigenlijk wel heel mooi, want dat hebben we nog nooit eerder gedaan. Maar ik ben er wel heel erg bij betrokken geweest. Dus dan mocht ik de ader anders zetten. Ja. Want wat heb jou dan met dit project te krijgen? Nou, wel heel grote dingen hebben we eigenlijk samen bedacht. Zoals bijvoorbeeld in een schilderij vond Jan toch wel moeilijk om eruit te komen. Nou, en dan kan ik soms samen een idee aankomen. En dat werkte gewoon. En dan is er, oh ja, dat is het niet. En zo ontstaat het dan. Op 21 mei dan werd de expositie openen en we hadden een hele muziekuitvoering omheen. Speciaal op een scheppingskreun. En er zijn solisten en een verteller en een klarinet en een vleugel en bennenkoor. En dat werd heel fantastisch. Even zitten. Mijn ouders die wennen op een haal in Waterswaard, in een houten needwenningje. Toen was ik even bij die man die er nou wennet en hij zei, we zijn aan het brengen geweest naar een wel. En toen komt de zon dus naar boven van een 60 meter diepte. Toen dacht ik, eigenlijk is dit fascinerend, want dat is zon, dat komt uit de diepte der aarde bij. Er had nog nooit een mens aan geweest. Toen dacht ik, wist ik toch, ik strooi dat zon in dat schilderij. Toen had ik een vriendin van ons, die ging naar Nieuw-Zeeland. Ik zei, zoest u uit Nieuw-Zeeland voor mij examen meenemen wil. En zodoende had ik dus eigenlijk verbeelden dat het zand vanuit de uiterste der aarde in dat schilderij voorkomt en elkaar als het ware rijtje. Jouw steen bekend als realistisch schilderen. Nou moet je toch een beetje abstracte kant op. Wie dat net dreig? Ja, dat wie wel zo. Ik heb wel eens geschreven dat ik een oren hersenhelft doorboren. Want ik ben heel realistisch schilder in. Dan kiest je in feite de beelden die je al binnenkrijgt, die kiest daar lezen op doek. Schepping is zo overweldigend. En ik heb vaak het gevoel van mijn doek is te iets, maar ik zelf ook. Om deze enorme grootsheid, zeg maar, deel te lezen in zo'n doeken van 1,50 meter. Rimmer Woudstra die won de kunstbende in Friesland in de categorie muziek. En hij kreeg een hele protte aanvragen voor optredens. Zo zal hij dit jaar staan op Fries. Hij zal spelen op het festival Madness op het Ameland. En aanroende weken stieg op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert. Leon Veldman, die ging even mij en mij. Something will be alright. Nou, dat gaat ook de liefde. Ja, ik iets maar wat ik dan net zo leuk vond. Mijn famke, dus ja, dan gaat er soms wel wat toeschreeuwen. Als kwetst dus of zo. Hij is 19 jaar, zit op het VVO in het examen hier, wennet nog thuis bij zijn ouders in Drachten en schreeuwt in de tijd die het oorbleef zijn eigen teksten en muziek. De muziek die komt echt uit mezelf. Dus dat komt meer uit het onderbewuste. Als ik mijn gitaar pak, dan kom ik meer in mijn eigen wereld, zeg maar. Dan ga je er helemaal in. En dan komen er woorden omheen of melodieën. En die melodieën, daar krijg je wat woorden bij omheen. Dus die teksten die ontstaan dan, zeg ik maar. Een paar weken geleden woonde de voorronde van de Friese kunstbende en water nou voort uitnodigen om op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert te spelen. Bob Dylan luisteren we wel eens in de auto, vroeger toen ik lied weer. Dus, dat zit altijd wel een beetje in mijn hollen, maar vroeger vond ik het nooit mooi toen ik heel lied weer. Maar toen ik een jaar of 13, 14 weer, toen ik de Beatles al helemaal grease draait, toen wil ik wel eens wat oors luisteren. En toen luisterde ik Just Like Tom Tom's Blues. En toen vond ik dat in één keer een heel mooi versje. En die herkende ik nog een beetje van de auto.
En ja, zo ben ik een beetje op Bob Dylan aan. Zijn teksten zijn vaak filosofisch. Ik van dit nummer. Kingdom comes when love is gone. Het gaat er een beetje over dat, nou, dat oude meisken, die hebben het net echt meer van het vleeselijke. Het vleeselijke, het is meer echt het gevoel dat is bij elkaar juist. Dus het gaat eigenlijk over de connectie tussen meisken en hoe ze als ze ouder willen, bijvoorbeeld een koppel, dat ze dan eigenlijk alleen maar meer van elkaar houden gaan. En net meer van het vleeselijke vlak. Van jongs af speelt er piano, klassiek. Maar als je 12e jaar waart hij inruilen voor een gitaar. Nu dreamt er van een grote, eerst internationale carrière. Nou, ik wil natuurlijk de wereld veroveren als artiest. En het zou me heel leuk lijken om op al je vet grote festivals te spelen. Als Glastonbury of Rock Werchter. Dat lijkt me super cool. Nou, zet hem op, joh. Ja, kom goed. And philosophers, actors and they act like they don't act, but they have never seen the places where you have been. Welkom allemaal. Ik ben Mr. Midje. Mooie hoed. Come on, my darling, please don't go too fast, 'cause I want that this love is gonna last. Oh, pretty lady, we won't take it slow. I know a nice place where we could go. Come on, don't let me down. Ja, het mag zo uniek wezen, het mag zo wat oors had dan oren. Want oors dan verdwijnt in een massa. Ik denk dat ik wat oors ben dan orenmeesken, soms. Gewoon wat... Ja, ik weet net. Het luidt vooral in mijn stem, denk ik. Ik heb een vrij hege stem als ik zong. En nou, ik kan er net heel veel van zulke stemmen, ja. This complicated love, oh, why did you leave me down? En was nog het grote verschil mooi, gitaar spelen en piano? Nou, de piano dat is wat massalis is, maar dus ik is wat meer geluid produceren. Zodat het ja, echt erin helemaal in opgist, omdat het helemaal omringt is door geluid. Want de gitaar is toch wat zachter en dat is wat meer verfijnder. Ik steen 28 mei op het Friesk Strut Festival. In Ljouwert is dat. En ik ga nu weer een boeking krijgen voor het Madness Festival op Ameland. Dat is in 24, 24, 26 juni geloof ik. En ik kreeg nog een boeking van het Fries Festival, maar dat is pas in september. Maar ja, er zijn dus wel aardig wat festivals. Dankjewel. Snij om 3 uur dus het concert in dit mooie kerkje van Harskerdike. Na week ben we er weer. Dan ben we in Soesdijk voor een reprise van Orfeo Aqua. We zijn bij het Ierpeloft in Burgum en bij de finale van de Kleine Prijs van Friesland. Tot na week.